Nou, samen hebben we allemaal een spel te spelen in een samenleving om te zorgen dat het allemaal een beetje goed gaat met ons allemaal. Daar komt het eigenlijk op neer. En dan mag je de volgende slide doen. Journalistiek, dat weten we allemaal, is bedoeld om het democratisch proces te ondersteunen. En dat gaat goed, maar soms ook niet. Wereldwijd staat de journalistiek flink onder druk, op allerlei manieren. Dat gaat over verdienmodellen, over betrouwbaarheid, over fake news. Allerlei thema's, allemaal voor iedereen bekend. Het is ingewikkeld. En ja, de rol van de journalist is niet altijd een makkelijke. Wacht, de volgende slide. En dat komt omdat het ook niet een simpele taak is. Eigenlijk de taak is vanuit een bepaald perspectief in ieder geval de powerful accountable houden. Dus op het moment dat het niet goed gaat, is de journalist de eerste die dat aankaart en aan de bel gaat trekken. Nog voordat het in een heel juridisch proces gaat of dat er een rechter bij komt kijken en daarover gaat oordelen, is de taak van de journalist die controletaak te doen. Behalve ook informeren enzovoort. Maar dat is wel een van de belangrijkere taken. Het is niet altijd even makkelijk. Ik heb hier een slide gevonden van partijen die druk uitoefenen op journalisten. En dat gaat soms vanuit puur geweld, vanuit eigenaren. Dus als je een journalist wil iets aankaarten, maar een eigenaar heeft een ander belang, waardoor je de mond wordt gesnoerd, dat is ingewikkeld. Head of state, dus de overheid, die dat niet altijd prettig vindt dat je als een soort van luis in de pels aan het werk bent. Dus het is niet per se simpel om journalist te zijn überhaupt. En in onze kleine samenleving is dat zo mogelijk nog een tandje erger. Zullen we straks ook zien.